Hallo, nog eenmaal hier met Isaak Thiessen. We hebben veel van zijn Jeschichten hier en dat hier niet goed op. Ik verstehe ze dat af, gleich zoals ze hier eigenlijk niet. Hij heeft, wat ik kort de stad wil zeggen, God heeft in zijn leven op zoveel wegen geschaft en heeft hem alle wegen gebruikt. Durch zijn businessjaar, durch alles wat hij heeft geschaft. Hij had een hart voor de mission, en hij had zijn en weg van dat de alle wegen met mensen James en geeft dat mission, de aanzet mission waar hij has alle wegen met dat te doen had. Zij ons een beetje van dat. Wo je roodste door naar, bij ons beim Spikker spelen en dat is al dat. Wo past het open, wo je dat, wat heeft God alle durch de mission gedaan? Ja, dat is sehr interessant. Mij interesseert aan het evangeliseren, mij interesseert de mission. En als ik moet om geloven kom, dat ik had dan al de gedanken dat ik wil een dag een evangelist zijn en een missionair zijn. Dat had ik, zo staat daar bij mij aan, wat ik wil doen in mijn leven. Maar ik wist never waar ik wil ophangen. Maar je had het allemaal in je hart ben. Ik had het in mijn hart ben. Ik weet het nog, als ik weer om geloven gekomen, daar een tractor ben, ik stel me voor, ik wil van de Heer mensen een predigt door te doen. Maar dan al goed. Ja, dat we mensen goed doen wat ik dat doe. Maar dit is zeer interessant, wat u mij gevraagd hebt, waar ik daar aan opvang gemerkt. Dat we een dag, we willen zeer draak met Spikker spelen en ik had een deel arbeider, we willen zeer draak aan ons business. En een dag dan kwam er een vriend aan en dan vraagde mij, als ik dat niet wil doen met voor een Zacatecas. Hij zei, du weer een mission, hij weer een paar maal geweest. En daar hadden we een huis gebouwd en du viel den dagen op te merken. Die hadden het materiaal en alles hadden die door, maar die hadden niet wem wer het verstond. Dus ik mir dat niet wil übernehmen, door halt mijn dag merken. Dan wil hij mij metnemen. Das vriend Jeroen, hij zei, hij wilde zelfs gaan voeren, hij wilde mij metnemen. En dan verspreek ik dat mij interesseert had. Wat hij zegt van deze mission, ik kan niet van de mission, ik wist dat niet meer dat het een mission was. En dan bereden we dan wanneer we wilden voeren. En ik voer met deze man met, we nog meer vrijwillige arbeider wat metvoeren met aan. En dan kwam nog een ganze groep van Seminole doorheen. En dan voeren we door mal in de boy naar Zacatecas. Dat zijn hiervan Cuauhtémoc zijn er 1200 kilometer te voeren. En dan we door een ganze herde mensen wat we door voeren en daar nog meer aan bij een gebied wat er gebied hadden. Ik daar ook maar eenmaal van gehoord. En zo dat is van God dat brukt om die door aanbrengt. Daar is een daken staat. Daar is een gebied. Ja, dat vriend wat mij metneemt, daar hadden niet ganz krijg gezegd wat het weer, maar hij weet, du was de patroon dus en du was ons alle fair zijn wat het zal. Ik zei, dat is dat eerst en dat is dat. En dan dat we door een week geschoven. En das missionair wat door in de boy geschoven, dat heet Lorenzo Cardona. Toen leerde ik den kennen en ik was vriend met den. Während we door geschoven hadden, die vertelde me allerhand dingen wat zij door in de boy beleefd hadden. Wo mensen weer zum Glauben gekommen, wat van de Wunder Gott gedaan had. En zo viele Geschichten, wat das Lorenzo mir vertellen hat. En mij interessiert het zeer. En dat we dan nog krijgen in deze week, wat we door geschoven hadden, leer ik door een paar bijzondere mannen kennen. Den eerste wat ik te kennen leerde, dat we in India, die werden nu met Lorenzo taub, die woont door einfach op den Hof. En dat weer einer, wat Lorenzo had wil taub meer. Die weer een boon door in de boy en die interesseert het niet dat het evangelium de naam kwam. Nu weer deze boon, die hadden zich eruit gemerkt, dat zij Lorenzo wilden taub merken. En deshalb wat ik te kennen leerde, dat we de leraar die roets had, Lorenzo zal doodschrijven. En nu weer die zum Glauben gekommen. En die weer zum Glauben gekommen, maar dat weer een zeer interessant Wunder wat er passiert. Die hadden krijg den dag geplant, wanneer hij zei dat worden doen en alles. En krijg den dag wordt das jong krank. Die wordt blind, die kon niet zijn. En die heeft een interessante krankheid wat hij gekregen had. Die had bloß niet zijn kunnen. Die had niet gaan kunnen. Die was een beetje als wanneer je gelähmt weer. En die kon niet gaan. En nu had hij dat niets gedaan. Weer in deze boon. De leraar, die weer niet krank en alles. Nu had het niets gegeven. Hadden ze Lorenzo niet kunnen schrijven. En Luther, aber dann bringte diesen Mann doorheen naar de kerk. En ze beten voor den en die wordt geheilt. Die waren gezond en die bekeert zich, die kwam zum Glauben. Zo, den had ze doorheen gebracht en nu beleeft hij dat al. Ja, en nu weer het des leraar van deze boon, wat die weer zum Glauben gekomen en die schofte nu voor Lorenzo. Dat weer einer van die wat ik te kennen leerde. En ik was een vriend met den en er weer een andere.
een andere man dat we een broer geweest, een hechicero. Das ist ein Hikes. Dat is een haaks, ja. En met hem was ik ook vriend, al dat eerste mal wat we er waren. En dat is voor jaren, maar wat, hij was mijn vriend, de leerde al ver, en ik zal waar de hand komen. Der heeft me zo veel Geschichten verteld, wenn, So leicht als was du allebei Freund machst, das ist für die allemal kämpft das für selbst. Hast, wo immer der Hand kämpft, hast Bild Freund. Und wenn Gott dich gut danach braucht, um das Evangelium wiederbringen, kann ich mich Krieg verstellen. ja, en dat is alle India. Hij zei dan, hij was 67 jaar. En 20 jaar later dan weer in hem 67 jaar. Dat haalde ik weer bij hem. Hij Oh, blijft hij wordt zo niet. staan. Ja, weil es sind viele Menschen, die ja eigentlich nicht gedacht, wie alt die nee. sind. Aber was das Mann mir vertellen, wie mir sehr interessant, wenn hij wir de Chefe von de Hechiceros, de Hexen, wat in de area waren, en zij deden ook mensen gezond meer. Zij hadden irgendwann met ihre Brucheria, Krieg mit der Hexerie. met de Hexerie, wo zij deden mensen gezond meer. Das ist für die große Unterschied aus, nicht? Ja, Ob den Weich kämpft oder ob Gott sein Weich kämpft. en dat heeft hij mij zelfs verteld. Hij zei dat zij hadden door een kind gehad, en dat we krank was, en zij hadden ihre ganze Hexerie door gehad, ihre Brucheria, om dat kind gezond meer, en zij kunnen niet gaan doen, dat wordt kranker. En hij zei, zij hadden door een steed, wanneer zij eerst niet goed hadden voor mens, dan deden ze den doorleiden en du moest sterven. Wie een beetje een bad, wo die Bundsboven liggen zum sterven. Toen hadden ze nu een kind boven, ze kunnen niet aan dat doen. Dan kwam Lorenzo doorheen, en wordt van de kerk, en zij beden voor dat kind dat wordt gehuild. Dat kind was ganz tausig en is einfach gehuild, gezond. En das Emiliano heet das alle in die Emiliano. En hij zei te mij dat we am so vorne gewas. Zij hadden gedacht, zij hadden de grootste maag. En zij hadden niet kunnen doen. En nu kwam das Lorenzo doorheen. En die hadden wat, zij wisten gar niet wat ze doen hadden, aber dat kind werd gezond. En dan paar jaar weer, dan wangt hij naar Lorenzo en dan is hij nieuwsgierig. Wat deed je dus weer? Wat ging je aan? Wat had je gedaan? Waar had je de kracht? Ja, wat deed je dat? En dan deed Lorenzo den het evangelium met en zei dat hij weinig gezond gemerkt. Jezus heeft het kind gehuild. Wenn Jezus is dezelfde, ja, gisteren, vandaag en voor alle eeuwigheid. En dat is, daar heeft dat gehuild. En deze geschichte vertelde is India mij door. En Lorenzo heeft me dat ook verteld. Want ik had van de beiden gehoord. En dat was me zo interessant. Wat er alles aangaan deed. En Lorenzo die vertelde me vele dingen. Wat in de boy aangaan deed. En mij interesseert zo zei. En we schaffen je door, we moesten schaffen over onze oevers. En we doen Schramm 4 zaten en Jeschichten vertalen. Dan kun je al dit vertalen. Dan kunnen we al dit vertalen. En mij werd het zo interessant. Al deze Geschichten wat door passieren deed. En dan, dat weer een moord, wat we door weer. En dan vroeg Lorenzo mij, is mij goed voor interesseren, door naar de boy kom te Semana Santa. Dat we waren door een moord, we door, dan in april, dat we dan Austeren. En hij zei, ze hadden hier Austeren, hadden ze door een groot event. Hoeveel van de India het hooptje. En hij wil me aanloden, ik zal er maar aankomen, toen worden ze predigen en toen worden alle deze dingen passeren. En mij interesseert het zo, we nu wat we er weer, die hadden niet zo'n service door, we voeren de schaffen. Dat we nu niet van de mensen dat opkomen, ze staat dat we daar dat we de schaffen deden. En dan zei ik te Lorenzo, ik zei, ik wil maar zeggen, dat kom niet meer. Dan wil ik Oosteren, wil ik hier aankomen. En dan kwamen we dan terug, we hadden dan, we waren eine Weg weg. We hadden meest een week dat geschaffen, aber am ganzen Weg wir eine Weg weg. Ja. En dan, als we dan terug waren, dan vang ik aan te plannen en ik zei tussen mijn familie, ik wil Oosteren naar de boy voeren. Ja. We allemaal met mij wel met voeren, ik kom met voeren, ik voer de Oosteren naar de boy, ik wil daarom voeren, ik wil op die event zijn. Ja. En dan weer bloos Alfredo, hij voer met mij met en dan voeren bloos eigenlijk hij. Aber mij interesseert het zo, ja, deze mission wat we en wat Lorenzo mij verteld had. Dan vond ik den, ik zei, ik kom Oosteren daar gaan. Ik word daar dan kom veel die eerst wat te brengen, ik word die, wat allemaal die veel, dat zei mij bloos, ik word hierop brengen. Dan zei hij dat aanvielden zou naar die grijven.
für seinen Tantrag. Zu der Zeit wäre es nach 20 Kilometer Erd war ich, ein sehr schlechter war ich wieder. Er braucht extra Reifen für seinen Tantrag zum Absteiner fahren. Und er kriegt das gleich, und nur weil ich soll hier mal sehen, dass hier würden seine Reifen haben, was extra Reifen wären zum Absteiner fahren. Und dann kaufe ich hier Reifen für an. Und mir in die Fuhrerei, mit den Logo, was ich gesehen, was ich nie gekauft habe, da luden wir die Reifen ab. Und dann fuhren wir dann zu Ostern an. Dann helfen wir in Läwens an, bei meinen Eltern bleiben dort danach. Oh, so. Und dann fallen mir auf, dass du in der Mission, ich habe gesagt, die deden ein bisschen Zement, die deden bloß mit der Schaffel, die haben keinen Zementmixer, die fehlt nur den Zementmixer. Und du in Läwens, ich sage, du wirst geschafft, die haben einen großen Klumpen Zementmixer. Dann fuhren wir noch einen Zementmixer kaufen, den hat nach der Nacht. Noem die den ook met haar. Ja, nu hadden we door een klap Reifen boven, een tantrag brukte 6 Reifen. Ja. Over die Reifen en den Zementmixer daarboven, dat weer een grote loer door. Maar we voeren door in de boeien. En den die wat we door weer een zeer interessante dingen wat we aangaan doen. Zeer veel beleefd was daar. En ik kan me dat nu al eens voorstellen, wat dan alle, wat dan, je was dort op de mission en op de ganze eventen. En dan nog dit dort gaan brengen, die wat zich daar gruwelijk te gevraagd had, dit alle. Ja, en dat weer zeer interessant. Dat weer zum Anfang niet alle zeer fijn, wat ik denk, dat wat we. En de ganze Geschichte is een beetje interessant. En ik weer het gewaand. En ik kijk, wo we naar de kerk, daar hadden bloß een piano. Die hadden piano spelen, Evangeliumslehrer, en gezamenlijk zingen, wie die alle bin zaten, dat we allemaal zingen. Ja. En zo weer het tijd in de kerk, wo we weer. Dat we mooi tranquilo doen. Nu En nu- eenmaal weer je zes, we ergens in de Spanische wereld, wo bijna andere cultuur weer. Ja, dat weer ganz wat anders. En ik dacht me dat al zo, als we daar weer, en die alle rijden, die hadden grote speakers, die stellen een deel grote speakers op, en die hadden door een deel instrumenten, die hadden door elektrische gitaren en andere, zo'n grote tololocho hadden die door, en Ja. verschillende soort drums hadden die door. En dan dacht ik me, also, dit wordt hier een beetje luid hergaan. Ja. Die hadden dan een kerk, dat weer niet een zeer grote kerk, dat kunnen vielleicht een paar honderd mensen nemen. Wie ein sehr einfaches Gebiet, das hatten sie du bloß mal Gebiet mit Aulet Blech, und sie dort, das wir ein sehr einfaches Gebiet, was die da hatten, und du wir nicht Zementflur bauen, die hatten wat Bänken, hatten die da bauen, und die hatten durch ein Schaufje Breder bloß zum Boven satten, klar zu haben, und durch Breder übergeleitet, wir in der Bänken, wir eine sehr einfache Kirche. Aber nu, was das Service soll umfangen, dass Menschen fangen an den Ende zu kommen, die fangen an voll zu werden, und dann fangen die an mit der Musiker durch. En hier is wat zeer interessant weer wat er passieren daar. Maar ik wist niet wat God voor een plan had voor mij. Wat er wordt passeren op deze service, maar dat ging zeer luid her. Die vangen aan met ihre instrumenten. Kan je me voorstellen. Zeer luid, ik wist het toch niet gewend. En mij oor dat voets. Ik dacht, voor dit zijn ik gegaan, je komt dit gedeven. Dat ging zeer luid her en die klatschen alle in de hang en houden ihre hang op en vangen aan te dansen en dat vangt de band aan te stuiven. Maar die werden die zo moutig, die dansen en jochten en die Ja. God loven en prijzen. Sinds dat had ik never gezien. Kijk. En ik stond door de stad en keek me de raam en ik wil niet een hand opheven, niet zingen naar ergens wat. Man, ich muss in eine Taille gemoved oder was. Niks moven en ik dacht, wenn das service daar is, dan word ik een huis voor. Dann wär's wahr. Dan zijn ik wel in huis. Ik dacht, 1200 kilometer gefahren, om dit idee hier aanhorchen, dat wordt nog wat anders. En mir valt het veertig bij, wanneer ik in de steeds reizen doe. Ja. Er zijn zeer veel zo'n grote windmeren wat te draaien doen. Veertig draaien alle, aber das einer maakt de halt stil. Die draaien niet. En wanneer ik den een doe zei, wat er niet draaien, dan valt mir op bij, dat ze in de kerk, de anderen weer alle moutig en klotsten en dansten door en loven God. En ik stond daar rein, Der heel stil. en heel stil en wist niet wat hij aanging. Aber ich wusste nicht, dass Gott einen sehr guten Plan hat für mich. Und dann, als das schließlich mal abgeht, was er gedreht war, weil es hat so lange gedreht. Ja. Ich glaube, da haben wir eine Stunde, was die da Worship hatten. Ja. Und man En einmal dat hielten sie weer, dann wat ab. dat weer Aanbiedingsleider. Dat Ja, wordt dat weer een einfach- Zit er aanbiedingsleider. God loven, prijs op er war. Ja, aber weiß, ich wäre nicht gewarnt. Und ich dachte, das wie andere. Ich dachte, das ist nicht ein Ding, was Gott gefallen kann. Ich keine Wahrheit, sind dürft das nicht. Die heel verstel, dus de windmill wat stel. Krijgt es dort Met wie zijn ik doe. niks, oder wat u zegt. Aber weißt,
dat denk wie es schließlich mal abgehen, sich Dulsaten deuten und alles. Dann der hat einen Evangelist angelot, was du predigen deut. Und der fängt an zu predigen, und dort fängt mir an zu hart zu gehen. Mir fühlt sich das so bekannt, was ich gehört habe an in den States, von dem Prediger, was er immer deut. Oh ja, krank. Nu geht mir das zu hart, und der Heilige Geist fängt an mir an zu schaffen. Der fängt mir das an zu wiesen, wo religiös ich geworden bin. Ich bin ein sehr religiöser Mensch geworden. Und ich kann nicht mal Gott anbeten, ich muss am Loben und Preisen. Ich dachte plötzlich, dass wir arg, was hier deuten. Und ich fang an zu roeren. Mir fängt das an so an zu hart zu gehen, was du predigen deut. Und ich fang an zu roeren, und mir schämt sich, dass ich roeren deut. Ich muss sowieso leicht roeren, aber nu, ich leg wieder eins, was roeren deut. Ich habe noch in die Kirche geroert, und nu zat ich hier in roeren. Ich dachte, wo wollen die Menschen von mir denken? Naja, krank. En dan stel dan is verlengd weer met zijn boodschap en zei, haftig eerst is, wem je reed, komt je naar ver en wie willen beden. Ik wist dat. Te mij heeft hij de tolste je reed. Er vielleicht bloß te mij, ik wist niet. Maar die werden daar nog klaar. Mij werd zeer klaar, ja. En hij ging naar ver en weer naar Meijer wat naar ver ging. De mensen die schneiden zich de doel. Ik dacht ook, ik werd nog zo krijg, die hadden een stage met haltende trappen doen op. Door beziet schneide ik mijn doel. En als ik me hier doorschneide, die kwamen voetsmensen, die fouten mir op de schulter en op mijn regen ze staat en beden voor mij daar gelijk. Mir weer wat zeer vreemd, maar ik roer die. Ik moest die op Lüdes roeren, ik kon het plus niet. Zeer schöner Moment was. En door weiß Gott mir, wat met mij passiert. Wir denken, al deze jaren, de laatste tijd, en ik had in de kerk geschaft, ik werd alle commentaars bij en ik werd zeer religieus geworden. En ik had gleich mal de Gemeinschaft, wat ik eerst einmal gehört habe, dat wir alle so flach geworden. En nu, wat ik me hier durchgeknallt habe, nu weiß der Heilige Geist, wat het met mij weer. Dat weer so, als wenn mein Hort, als wenn du eine hohe Schal ram wir. Eine religiöse Schal, wie hier ram geworden, und der blockiert wir. Der ging hier, und der Fried, was ich gehört habe, für Jahren immer, was ich mal in den Traktor gekriegt habe, der selbst Fried, der kam drei in mein Hort an. Krieg du es, ich du durchgeknallt, wie ich hatte die Sinne Erfahrung. Mein Leben, das ändert du an. Kann ich mich krank verstehen, das war ein sehr seiter Moment gewesen. Das wär so ein Moment, was ich niemals vergessen war, was da passieren wird. Du warst, wie sind nicht schwierig. Kannst du uns mal von dort vertellen, war das an die Zeit, wie war da wieder angegangen dort, und uns nächste Session, wenn die dazu gut ist, dann vertellen wir dann wieder. Okay. Ja. Sei uns nächstes Mal. Das kommt noch mehr.